Klop. Ring. Kom erbij. Naar het derde alstublieft. De klok is standaard. Oké. Klop. Want dit is niet meer van onze kwaliteit. Nee, dat is van altijd al. Oeh. Dat is van ons of wat? Dat is wonderlijk toch? Ja, Ja, dat is ook goed erin. ja, ik heb dus bomtijd. Ah. Zit er goed op. Boom. Ja, ik heb geen probleem, ik heb nog steeds een bomtijd. Mijn maat moet hem zicht draaien. Zeg, terwijl jij die ontploffing op derde dan doet, zal ik ondertussen van mijn 5, maar Zo niet verbaasd als ik hier derde weg doe. Oeh, oeh, oeh. Zeg hem dat hij met zijn eigen zaken moet bemoeien. De baas is eerst dat en dan vijf. Oké, ik zal ondertussen die bom installeren. Boom. Voor de eerste dag, ik ben nog stagiair. Gelukkig heb ik nog derde bom bij. Maar dan zit het mechanisme dat dan niet direct ontploft. Kriek, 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 kriek. Dan krijg je van over 2 minuten ontploft. Biep, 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 Oh, biep, wel, ik biep, weet biep. niet, maar hij dacht niet ting, hij dacht niet ting. Ding. Piep. Vooral niet voor dat gedragen. En tegen toen eerst. Zijn dat allemaal buitenlanders die hier op dit verdiep zitten? Ah. Dat juist een textiel, ik al zo'n textielman hè, van Pieters, die komen hier. Hoor ik daar iemand een volkslied zingen? Komt er dan nieuwe president uit? Dat zal wel starten. Nee, president. Ik hoor hem niet goed zingen, hij staat ver precies. Bla, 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 bla. Ja, van Bonanza. Oei, nog 2 seconden. Boom.